Welkom bij Klassement. Klassement is een leermiddelennetwerk en beide woorden, beide onderdelen daarvan vinden we ontzettend belangrijk. Enerzijds hebben we de leermiddelen, dus al het lesmateriaal wat jullie hier kunnen vinden. Anderzijds het netwerk waar jullie allemaal deel van uitmaken. En zonder het netwerk zouden die leermiddelen er uiteraard ook niet zijn. We worden net versterkt door dit. In het volgende filmpje wordt getoond waarom klassement zo interessant kan zijn om in te zetten. Met alleen maar een handleiding red je het niet als leraar. Je hebt aanvullend materiaal nodig om bijvoorbeeld snellere leerlingen te helpen of om nieuwe dingen uit te proberen. Daarom maken leerkrachten zelf extra lesmateriaal en zoeken ze nieuwe hulpmiddelen. Maar als al die leerkrachten in al die huiskamers hun eigen materiaal maken, dan wordt er veel dubbel gemaakt. Daarom is er Klassement, een gratis platform waar leerkrachten elkaar helpen door materiaal te delen voor leerlingen. Activiteitennaam of materiaal dat leerkrachten kunnen kopen of ontlenen. Er staan tienduizenden items online die je makkelijk kan doorzoeken volgens onderwerp, vak of onderwijsniveau. Op die manier sta je als leerkracht nooit meer alleen. Registreer je vandaag op klassement.net en word lid van een netwerk van delende leerkrachten. Oké, okay, ik hoorde de melding. Er is heel veel ruis. Dat klopt inderdaad. Als er mensen zijn die hun microfoon opzetten dan, en die maakt veel ruis, dan wordt dat natuurlijk mee opgenomen. Hè? Dus indien je je microfoon niet nodig hebt, zou het fijn zijn dat je deze zou uitschakelen. Eline, ik krijg de melding dat ik mijn scherm niet kan delen. Dus ik hoop dat jij mij hoort. Ja, hoor, ik hoor jou. Oké. Dus jij gaat even moeten verder delen, vrees ik. Ja, dat is goed. Okay. Het volgende fotootje ziet er super lekker uit. En ook dit is een referentie naar Klassement. Klassement is... je kan dat een beetje zien als een buffet. Daar staat ontzettend veel op. Er straks zei al iemand van wow, 70.000 en zoveel. Dus hoe ga je klassement gebruiken? Net zoals een buffet. Je ziet daar dingen passeren en je haalt er de dingen uit die je interessant vindt. Heb je een leermiddel waarvan je zegt, oh heel leuk, maar dit kan ik niet gebruiken. Je kan perfect wissen en dingen aan toevoegen. Net zoals je op een buffet. Je hebt er een bordje met van alles lekkers. En wat je niet lekker vindt, laat je op het randje liggen. Ook zo kan je werken bij klassement. Uiteraard, wanneer je je aanmeldt bij Klassement, heb je een wachtwoord nodig. En best is het een veilig wachtwoord. Hè. We zijn normaal gezien allemaal goed beveiligd. Maar ik weet, als ik les geef, mijn leerlingen willen dat altijd ontfrutselen. Dus je zoekt best een sterk wachtwoord. En we hebben daar een heel leuk trucje voor, of een makkelijk trucje voor. Bijvoorbeeld, hoe ga je die paswoorden onthouden, want je hebt best voor elke website een ander wachtwoord. Dus ook voor klassement maak je best een nieuw wachtwoord aan. Hoe doe je dit? Dus ik zei al net, een uniek wachtwoord. Hoe langer jouw wachtwoord, hoe veiliger. Hij gaat cijfers met hoofdletters en kleine letters en eventueel een speciaal tekentje door elkaar gebruiken. Stel je het beste om telkens een nieuw wachtwoord te hebben, is dat je een vast stukje hebt, bijvoorbeeld het woordje wachtwoord. En je maakt van het acht van wacht een achtje en de o'tjes worden nulletjes bijvoorbeeld. En voor klassement komt daar een k voor, want de eerste letter van klassement is een k. En achter jouw vaste wachtwoord komt een t. En dan heb je een sterk wachtwoord. En stel dat je voor Smart School ook een wachtwoord nodig hebt, dan is het ook gewoon het woordje wachtwoord met ervoor een S en op het einde een L. En zo kan je variëren. Wat we heel belangrijk vinden bij klassement is die bottom-up. Dat alles wat op klassement verschijnt, dat is niet iemand van het ministerie of een of ander slimmerik die zegt van we gaan dit nu op klassement plaatsen. De sterkte van ons netwerk, van ons platform,
is dat er ontzettend veel materiaal afstaat wat van het werkveld komt, wat van jullie komt, wat van leerkrachten komt. Ja? Dus de dingen die populair zijn, die jullie gaan liken, die jullie reacties onderplaatsen, dat zijn ook de dingen die in de zoekopdrachten bovenaan verschijnen. Dus dat maakt het zo leuk als jullie actief gaan mee scores geven en reacties geven op leermiddelen. Dat zorgt ervoor dat ons netwerk krachtig wordt en dat de resultaten, die zoekresultaten die het team krijgt, dat die fijner zijn, dat die correcter zijn, dat die beter aansluiten bij jouw doelgroep. En nu denk ik dat jullie mijn scherm wel kunnen zien. Ja, klopt. Helemaal gelukt zelfs. Ja. Oké. Want anders werd het nu heel ingewikkeld. Ik neem jullie even mee naar de site van Klassement zelf. Ik zit op de startpagina, waar je je ook kan inschrijven voor de webinar van vandaag. En je hebt bovenaan die blauwe balk. En je ziet daar ook mijn naam staan wanneer je daarop klikt. Ik ga hier heel snel doorgaan. Gaan we naar ons profiel kijken. Waarom is het belangrijk dat jouw profiel juist staat? Omdat dit de zoekresultaten gaat beïnvloeden. Dus hoe correcter jouw profiel is ingevuld, hoe beter de zoekresultaten van Klassement aansluiten bij wat jij zoekt. Je kan hier, je kan dat al mooi maken door achtergrondjes te wijzigen en foto's toe te voegen. Maar het belangrijkste is deze knop, die wijzigt functies. Kan je aanduiden, ben jij nog student aan de lerarenopleiding? Sta je in het onderwijs of heb je misschien een andere functie? Wanneer je op volgende klikt, kan je als leerkracht aanvinken in welk onderwijsniveau je staat. En dit zorgt ervoor, als dit correct staat, dat je straks mooiere resultaten te zien krijgt. Sta je in het lager of in het secundair, kan je ook aanvinken in welke vakken je les geeft. En ook dit bepaalt meer jouw zoekresultaten. Alle andere info hier is optioneel, dus je bent niet verplicht om deze in te vullen. Wanneer je deze hebt ingevuld, gaan we nog kijken naar een tweede belangrijke instelling. Dus we hebben daarnet gekeken naar ons profiel. Nu gaan we naar de instellingen zelf. Dit is gewoon hoe meld je aan en jouw wachtwoord kan je telkens wijzigen. Ook de nieuwsbrief, en dit is een leuke, wil je elke week informatie over jouw doelgroep, kan je dit hier ook aanzien. Stel dat je zegt van, ik sta enkel in het secundair onderwijs en ik wil enkel daar een nieuwsbrief van, dan is dit dadelijk aangepast. Heb je graag de reclame-info, extra aanbiedingen voor leraren, kan je ook dit activeren. Bij die instellingen kan je ook aangeven hoe vaak je meldingen wil, of je die via jouw e-mail wil of niet. Als je dit uitschakelt, kan je jouw meldingen telkens hier volgen bij dit belletje wat langs jouw naam staat. Ook privacy en kan je aanpassen. En tenslotte interface. Bij een Nederlandstalig is het uiteraard fijn dat dit in het Nederlands staat. Het onderwijssysteem voor Vlaanderen, je kan ook Nederlands aanvinken. Moest je in Nederland lesgeven, dan ziet het er allemaal een beetje anders uit. Dat is het belangrijkste wat ik hiervan wilde zeggen. Hoe gaan we nu nauwkeurig zoeken op Klassement? Ik gaf al aan, als je klikt op leermiddelen, dat jouw instellingen belangrijk waren. Je ziet hier dan dadelijk in die linkerbalk. Ik geef les normaal gezien in het secundair onderwijs en ik geef ook les aan de lerarenopleiding. Dus mijn onderwijsniveaus staan hier al klaar. En wat ook interessant is, het staat hier op gepersonaliseerd. Dus de resultaten, de zoekresultaten die nu zichtbaar zijn, gaan voor mij waarschijnlijk anders zijn dan voor een leerkracht lager onderwijs die nu net ook op deze knop heeft geklikt. Ik wil het hebben over schrijfvaardigheid, is mijn opdracht vandaag. Dan vind ik 239 leermiddelen. Als je die allemaal moet doorzoeken, kan ontzettend veel zijn. Ik ben iets aan het zoeken voor BSO in de derde graad. Dan heb ik nog 81 resultaten. Ik wil dat ze toepasbaar zijn voor het vak PAV.
En dan zie ik al dat het vooral downloadbaar lesmateriaal is. Ik ga het voor de zekerheid nog aanvinken. Ik ben iemand die heel graag met recent materiaal werkt. Dus je kan in die zoekbalk alles aanvinken wat je nodig hebt. Ook de sleutelcompetenties als je daarop zoekt. Wat ik van die verdere zoekbalk nog heel interessant vind, is datum. Omdat ik graag recent materiaal vind, bijvoorbeeld van de laatste 3 jaar. En dan schieten er 22 leerlingen over. Schrijfvaardigheid bijvoorbeeld is een opdracht die vaak terugkomt. En om niet telkens diezelfde stapjes, ook al ging dit vrij vlot, opnieuw te moeten doen, kan ik ook zoekacties bewaren. Wanneer ik op deze knop klik, doe ik bijvoorbeeld schrijven derde graad. Als ik hier aanvink, meld nieuwe resultaten, dan krijg ik telkens als er een leerkracht iets nieuws deelt, wat voldoet aan mijn zoekopdracht, een melding bij dit belletje wat langs mijn naam staat. Als ik nu klik op bewaren, dan is deze zoekopdracht bewaard. Stel dat ik nu klik op leermiddelen, dan zie ik ze terug allemaal staan. Ik heb hier zoekacties en gevolgde leren. Dan zie ik hier mijn schrijfvaardigheid van derde graad staan. Wanneer ik daarop klik, dan zie ik hier dat alles al voorgefilterd is. En staat het voor mij klaar. Ook hier kan je filteren op datum en op score. Dus ik zei daar straks al, als jullie dingetjes aanvinken of aan sterretjes geven aan leermiddelen, dan komen deze bovenaan te staan. Dan krijg ik hier bijvoorbeeld een filmbespreking te zien die 36 mensen leuk vonden. Zie de vraag van, is het ook voor NT2 en voor kleuter? Inderdaad, als jullie als doelgroep kleuter en NT2 hebben aangevinkt, dan zie je in de linkerbalk die vakken staan. Ja. Er zijn ook deelsites die interessant zijn voor onder andere kleuteronderwijs en NT2. Daar zal ik vlug een zijsprongetje naar maken nu. Je hebt hier bovenaan de blauwe balk, die brengt jou overal waar je graag zou willen zijn. Dus bij leermiddelen, ofwel bij het netwerk wat Eline straks uitlegt, of hier bij deelsites. Ik ga heel snel tonen voor onze NT2'ers hier de lat hoog voor talen of voor taalleerkrachten. NT2 vind je terug onder deze blok. Moderne vreemde talen vind je bijvoorbeeld terug onder deze blok. Ik ga nu die van NT2 openvinken. Deze leerkrachten kunnen vinken, verder zoeken op vaardigheden, maar ook de richtgraden zijn heel vaak meegegeven. Hier kan je terug verder filteren, zoals ik net al toonde, in de gewone algemene klassement. Jouw downloadbaar lesmateriaal, welk niveau zoek je precies. Eventueel kan je ook zoeken op handboek en ook hier heb je de functie van datum. Ik ga terug naar klassement door hier bovenaan te klikken op klassement, linksbovenaan. Ook kleuter, vroeg iemand mij net, vind je dat hier terug? Ik zit opnieuw op deelsites. En dan vind ik hier klassement voor de kleuterklas. En dan vind je hier elke paar weken of zelfs wekelijks verandert Peter, onze moderator, kleuteronderwijs, deze thema's. En dan kan je hier bijvoorbeeld deze week of volgende week al Sinterklaas lesmateriaal voor de kindjes van de kleuterklas. En dan zie je voor Sinterklaas bijvoorbeeld 248 leermiddelen. En ook jij kan hier dan nog verder filteren. Wil je iets om te downloaden, zoek je een video of net een website die daarover gaat. Dus ook hier staat telkens deze balk. Wanneer je linksbovenaan terug op klassement klikt, kan je teruggaan naar klassement. Ik heb er nu net deze twee uitgehaald. Ik ga nog eens even tonen welke deelsites nog interessant kunnen zijn voor mensen die vandaag hier zitten. We hebben er eentje voor ICT, voor ICT-coördinatoren, maar ook als leerkracht die geïnteresseerd is in apps, vind je hier ontzettend interessante informatie. Dan hebben we nog Iedereen telt mee als je leerlingen hebt met speciale onderwijsbehoeftes. Dit kan ook gaan voor hoogbegaafdheid, voor leerlingen die moeilijk kunnen lezen, leerlingen met dyscalculie. Al deze info vind je hier en aangepast lesmateriaal.
Leerkrachten die lesgeven in stemvakken vinden ook zeker hier hun lesmateriaal. Alle dingen die je op deze deelsites vindt, vind je ook terug op tussen de leermiddelen van klassement zelf. Dus hier staan ze gewoon op die deelsites, staan ze gewoon netjes uitgefilterd voor jullie. Ik ga er hier nog eens heel snel doorheen, want dit heb ik net allemaal in real life getoond. Dus je kan zoeken op leermiddelen. Ik klikte bovenaan op het balkje. Je kan gepersonaliseerd zien. Dan zegt onze zoekfilter al, ah ja, je bent een leerkracht voor het kleuter of NT2. En dan komen die leermiddelen automatisch al hoger te staan. Maar je kan dit dus ook aanpassen aan datum. Ik toonde al die schrijfvaardigheid, dat je dan in die linkerbalk dingen kan aanvinken, uitfilteren, nog verder. Je kan ook eventueel kiezen om het anders te tonen. Ik toonde het nu allemaal netjes onder elkaar, al die leermiddelen. Wanneer je kiest op dit vierkantje, dan zie je ze als blokjes. Dus met een icoontje erbij. Ik legde ook al uit, hè, zoek je downloadbaar lesmateriaal. Dat zijn die printbare blaadjes. Of een interactieve oefening, zoek je een video. Dus je kan ook hierin filteren wat je graag ziet. Op zich leggen die woordjes, die namen, al, die zijn duidelijk genoeg om aan te geven wat je precies doet. Je kan ook geavanceerd zoeken, toonde ik al. En ik vond daar vooral datum heel belangrijk. Je kan ook aanvinken, en dat is heel leuk als je materiaal zoekt om jouw leerlingen zelfstandig mee aan de slag te laten gaan. Het blokje geschikt voor. Dat staat er ook tussen. Als je aanvinkt geschikt voor leerlingen, dan kunnen leerlingen hier zelf mee aan de slag. Het zijn echte bundeltjes voor leerlingen. Soms zit er een verbetersleutel bij, dus dan kan je die gewoon hup, kant en klaar inzetten. Maar soms is er ook nog instructie van de leerkracht nodig, maar kunnen ze daarna wel aan de slag met deze bundel. Dus dan is geschikt voor een leerling een heel interessante om mee aan te vinken in jouw zoekopdracht. Datum toonde ik ook al, als je graag recente leermiddelen hebt, dan voeg je toegevoegd vanaf bijvoorbeeld de laatste 3 jaren. En dan toonde ik van, je moet jouw zoekopdracht, als het een jaarlijks verkerende zoekopdracht is, telkens opnieuw ingeven. Ja, je kon die bewaren. En dan kreeg je die melding hier en je vond die op de startpagina terug bij jouw zoekacties en je volgende leden. Je kan die ook beheren als je zegt van oh, volgend jaar, ik heb een andere klas gekregen. Kan je deze verwijderen of de naam aanpassen. Je kan de meldingen ook uitschakelen. Stel dat je nu een melding hebt staan voor Sinterklaas lesmateriaal. Over 3 weken heb je dit niet meer nodig. Dan kan je dit ook uitvinken. Dat je die meldingen hier bovenaan niet meer hebt. Hoe ga je best op zoek op klassement? Je vertrekt zo breed mogelijk. Toen ik daar straks mijn zoekactie deed, had ik meer dan 300 leermiddelen. Nadat ik filtertjes aanvinkte, kwam ik uit op een 22-tal leermiddelen. Wat ook interessant is, is zoeken op niet-niveaugebonden en niet-vakgebonden. Dit zijn leermiddelen die voor verschillende vakken inzetbaar zijn. Eline gaat het dadelijk hebben over die favorieten, maar iemand vraagt hoe raak ik weer op die deelsites. Dus bovenaan de blauwe balk, leermiddelen, dan krijg je alle leermiddelen te zien. Klik je hier op deelsites, dan kan je doorklikken naar de lat hoog voor talen waar je NT2 vond en moderne vreemde talen, naar ICT of bijvoorbeeld naar de kleuterklas. Dus dat vind je in de blauwe balk, kan je zo navigeren. En dan geef ik het woord aan Eline. Even mijn micro aanzetten, dat kan altijd helpen. Ik hoop dat jullie mijn scherm kunnen zien. Ja, perfect. Oké, top. Goed, ik stelde mijzelf al even voor als moderator voor de kunsten. En ik heb ook gezien bij de inschrijvingen, we hebben nu een groot jaar... ook deeltijds kunstonderwijs het klassement. Dus ik ga gewoon uitleggen hoe je mappen moet maken, maar ik ga dat met een kunstige input doen, zal ik maar zeggen.
hoe goed klassement werkt, kan je eigenlijk onmiddellijk al zien, doordat mijn leermiddelenpagina er al helemaal anders uitziet als die van Els. Hè. Els geeft les in het secundair en geeft daar PAV. Nu, mijn specialiteit, dat zijn eigenlijk de kunsten, dus ik heb eigenlijk vooral gefocust op het DKO. Hè. Als je dat openklikt, dan zie je onmiddellijk dat daar een onderdeling is gemaakt, onderverdeling is gemaakt in die verschillende domeinen. Nu, als je wil beginnen met het maken van favoriete mappen, dan ga je eerst dan vooral in de zoekterm ingeven in de zoekbalk. Ik ga nu zoeken op MCV. Voor de collega's die dat vak niet kennen, dat is muzikale en culturele vorming. Voilà, en er zijn ondertussen al 234 leermiddelen. Die eigenlijk mooi passen binnen dat vak. Nu, je ziet eigenlijk bij al die leermiddelen, zie je hartjes staan. Nu, bij mij zijn die veelal al ingekleurd. Ik ga even sorteren op scoren. Hè. Daarjuist heeft Els dat ook heel goed uitgelegd, dat je dat ook allemaal kan. Voilà. Dus je kan eigenlijk hier die hartjes ook zien staan. Ik wil een leermiddel waarvan ik denk dat dat bij alle jaren, alle graden voor MCV kan gebruikt worden. Bijvoorbeeld hier in de lesmap bij de orkestspecialist. Je kan een favoriete map maken op twee manieren. Je kan eigenlijk vertrekken vanuit die leermiddelenlijst. Daar kan je op dat hartje gaan klikken. En dan kan je daar een nieuwe favoriete map aanmaken. Maar je ziet dat er daar bij mij ook een hele waslijst aan mappen boven staat. Hè. Dat zijn eigenlijk de mappen die ik al heb aangemaakt bij mijn favorieten. Ik laat u zo meteen zien hè, waar dat ik nu eigenlijk al mijn leermiddelen die ik dan wil delen met mijn collega's verzamel. Nu, ik ga om het jullie te tonen een nieuwe map aanmaken. En ik ga daar dus van maken, voilà, MCV. Zoals een map. Nee, voilà. In eerste instantie, als je een favoriete map maakt, collega, dan ga je zien dat je drie keuzes krijgt. Dan gaat het klassement u vragen, oké, wie kan die nieuwe map bekijken? Alleen ik, personen met de link of iedereen? Nu, alleen ik, dat doe ik altijd in eerste instantie als dat echt een werkmap is. Personen met de link, dat kan je straks ook nog allemaal aanpassen. Dat is dan als je zegt van, goh, eigenlijk niet iedereen die op mijn profiel komt, moet die map zien. Maar mijn collega's mogen dat wel zien, dus ik deel dat met specifieke personen. Of je kan bijvoorbeeld zeggen, goh, eigenlijk iedereen die op mijn profiel komt, die mag die map zien. Dan klik je aan iedereen. Ik doe het in eerste instantie met delen met alleen ik. Je ziet er trouwens ook een verwijderknop staan. Als je zegt, van, goh, dat leermiddel gebruik ik niet meer, dan kan je evengoed in plaats van bewaren ook verwijderen. Ik klik nu op bewaar. Dus ik heb nu eigenlijk met dat eerste leermiddel een map aangemaakt en die map die heet MCV. Nu, je kan ook op een tweede manier je favoriete map aanmaken en dat is eigenlijk door naar de detailpagina te gaan van je leermiddel en daar ook gewoon hetzelfde te doen. Dus hierop te klikken en dan krijg je eigenlijk hetzelfde menuutje. Voilà, dat is dus met één simpele knop dat ik eigenlijk een map heb aangemaakt. Waar vind je die nu terug? Nu, die vind je hier bovenaan terug. Hè. Dus je gaat naar mijn profiel. Allee, je gaat eigenlijk naar het drop-down menu, niet in je profiel, maar dus bij jouw account. Dan ga je naar beneden en dan ga je hier op de link favorieten klikken. En dan zie je dat eigenlijk de pagina van de favorieten, dat die eigenlijk bestaat uit vier tabbladen. Dus in het overzicht zie je altijd de laatste drie enkele favorieten die je hebt toegevoegd. Je ziet daar ook de laatste recente mappen die je hebt aangemaakt. En, dat is ook een fijne, de mappen die je volgt. Ja, dus eigenlijk die drie zaken kan je daar terugvinden. Nu, op het tweede tabblad vind je eigenlijk alle favorieten die je eigenlijk gewoon als favoriet hebt aangeduid. En daar kan je ook in gaan zoeken. Je ziet dat ik, fan ben van het maken van favorieten. Hè? Misschien een beetje te. Maar ik kan hier wel gemakkelijk op gaan filteren. Als ik zeg van oké, ik heb nu 1100 zoveel favorieten, maar ik wil eigenlijk alleen zien bijvoorbeeld muziek en dan de tweede graad. Dan kan je zien dat er 317 leermiddelen zijn die je die eigenlijk aansluiten bij die filterinstellingen. Nu, waar vind je nu die map terug die ik net gemaakt heb? Hè? Als ik op mappen klik, hier bovenaan, dan moet ik gaan zoeken. Hè, want je ziet dat die allemaal alfabetisch gerangschikt zijn. Hè? Gelukkig maar, anders zou er menig gebruiker denk ik verdwalen in zijn favorieten na een tijdje. En dan zie je inderdaad dat er hier
de map MCV bijgekomen is. Ik klik daarop en wat zie ik? Ik zie dat daar één favoriet in staat. Nu, wat kan je allemaal doen met die favoriete map? Je kan eerst en vooral kan je de titel aanklikken. Stel dat je zegt MCV, dubbele punt, orkest specialist. Voilà. Hier omschrijving. Dus deze map bevat alle leermiddelen van de orkestspecialist. En voor de orkestspecialist, voilà. Voor de opmerkelijke de collega's met een talenknobbel, er stond inderdaad een foutje in. Voilà. En ik bewaar dat. Nu staat dat alleen nog voor mij zichtbaar. Natuurlijk, als ik met mijn collega's wil samenwerken, is het veel handiger dat ik gewoon via een link kan delen. Dus ik zet dat hier zichtbaar via de link. En dan kan je die ook gewoon, als je hier op die knop drukt, kan je ook gaan delen. Dus als je deze link dan deelt met collega's, dan kunnen zij eigenlijk integraal ook aan jou in de favoriete map die jij nu eigenlijk hebt aangemaakt. Dat kan via een kc-berichtje, via e-mail, Facebook, Twitter. Je kan ook gewoon de link gaan delen. Nu, wat is daar nog fijn aan? Dat is dat je eigenlijk die volledig kan gaan illustreren eigenlijk. Is dat je zegt, oké, ik wil er nu wel een leuke afbeelding bij. Ik ga nu geen tijd aan verspillen, voilà. Ziezo. Dus dan ziet eigenlijk jouw map er zo uit. Als we nu teruggaan naar onze mappen, dan zie je dat die in het oog springt, voilà, en daar is hij. Dit is eigenlijk mijn favoriete map. Nu, hoe kan je nog een favoriete map gaan maken? Dat is vaak ook iets dat regelmatig wordt gebruikt. En dat is eigenlijk dat je een nieuwe map gewoon aanmaakt bij jouw favoriete map. En dus dan klik je hier gewoon op. Je zegt, oké, nieuwe map. Voilà, bewaar. Ziezo, hier is mijn nieuwe map. En dan kan je beginnen toevoegen. Dan kan je hier favorieten beginnen toevoegen. Uit alle favorieten die jij al hebt toegevoegd, weet je nog, bij dit tabblad. Dus dan kan je hier gaan zeggen, deze zaken die mogen eigenlijk allemaal in die nieuwe map terechtkomen. Voor de rest, collega's, werkt dat op juist dezelfde manier. Goed, nu, wat kan je dan nog gaan doen? Ik ga terug naar mijn leermiddelen gaan. En ik had daar juist het leermiddel van de orkestspecialist. Het is trouwens ook heel bruikbaar, het leermiddel van de orkestspecialist. Is ook heel bruikbaar, dat is materiaal van het Symfonieorkest Vlaanderen, om bijvoorbeeld binnen muzische vorming het orkest binnen te brengen. Echt heel tof materiaal. Als je zegt, die Erika Wouters, ik ga eens kijken. Die heeft muzikale vorming. Oké, muziek tweede graad. Ik geef eigenlijk ook les in die tweede graad. Dan kan je zo een maker ook gaan volgen. Dat gaat normaal gezien Else zo meteen uitleggen. Maar je kan dus ook favoriete mappen van die persoon, van een bepaalde persoon die jij interessant vindt, kan jij ook gaan kopiëren of volgen. Nu, ik ga eventjes uit mijn kunstonderwijs gaan en ik ga jullie laten zien wat het netwerk dan als voordeel heeft. Voilà. Nu, in het netwerk, daar ga ik straks verder op in, maar ik ga onmiddellijk naar team gaan. Als jullie zeggen van, ik zit eigenlijk in de knoop, ik wil eigenlijk hulp, of ik wil iets toevoegen, maar ik wil daar advies bij of zo, dan kan je hier eigenlijk bij ons klassementteam, kan je iedereen terugvinden en kan je daar ook altijd terugvinden wie dat er eigenlijk verantwoordelijk is voor jouw vak. Nu, Els, jullie hebben haar daarnet aan het woord gehoord, heeft heel veel favoriete mappen. Dus ik ga even naar haar profiel gaan kijken. Dus op profiel, zoals Els uitgelegd heeft, bovenaan heel wat informatie. Dan de leermiddelen. En als je dan helemaal naar beneden scrolt, dan zie je daar haar favoriete mappen staan. En ze heeft er maar liefst 26. Hè? Dus dan kom ik hier in de favoriete mappen van Els. En dan ga ik hier eentje uitkiezen. Ik zal misschien... Want er is al eentje dat ik volg. Hè. Hier quiz en apps in de klas bijvoorbeeld. En dan kan je met een favoriete map van iemand anders kan je twee zaken doen. Hè. Ofwel kan je die volgen. Hè. Dus als je hierop klikt, op dit... ik zal al een beetje inzoomen. Als je hierop klikt, dan ga je eigenlijk een melding krijgen telkens wanneer Els daar een nieuw leermiddel aan toevoegt. Hè. Je kan dat ook, als je dat wenst, gewoon terug uitzetten. Nu, wat gebeurt er dan? Dan gaat Els daar wel normaal gezien een berichtje van krijgen. Ah nee, bij favoriete mappen is dat niet. Wel als ze gevolgd wordt, zo zal het zijn. Wat kan je dan nog doen, collega? Dat is gewoon zeggen van, eigenlijk moet het warm water niet uitvinden.
Els heeft al een prachtige map gemaakt. Ik wil die kopiëren. Als je op die map, als je op die knop kopieer map klikt, dan kan je hier gewoon zeggen, oké, ik ga dat nu anders noemen. Apps. Voilà. En dat verschuift hier. Ja. Voilà, apps. En dan doe je bewaar. En ondertussen weten jullie het uiteraard al. Waar vind ik die terug? Die vind ik dan opnieuw terug bij favorieten. Dus je kan favoriete mappen kopiëren. Of je kan favoriete mappen volgen. Ja. Els, ik denk dat ik het dan aan jou mag doorgeven wat betreft de makervolgen. Door even kijken. Ik zal het opnemen. Ja, sorry. Dus stel dat je nu zegt van oké, ik wil Els gaan volgen, dan ga je gewoon naar beneden. Oei. Oh, sorry, ik heb je scherm gekaapt. Ah, oké, doe maar. Dus ik ging uitleggen hoe je iemand volgt. Hè. Stel, Eline zit al helemaal in de kunsten en zou mij gaan volgen. Het makkelijkste is, ik heb er straks, en Eline heeft het ook al getoond, hij zoekt interessant materiaal. En daaronder staat telkens wie dat lesmateriaal heeft gemaakt. Als je daarop klikt, dan kan je zien wat die persoon nog meer van lesmateriaal deelde en je kan die dan ook volgen. Hoe ga je dit doen? Bijvoorbeeld Erika, een collega van mij die wiskunde geeft. Daarlangs zie je al het knopje staan, volg leermiddelen. Als je daarop klikt, dan krijg je een pop-upje waarop staat van telkens als Erika opnieuw materiaal gaat delen, krijg je daarvan een melding. Dus dan komt er een eentje langs jouw belletje staan. Stel dat Erika super actief is op woensdagnamiddag en ze deelt 10 dingen en onze moderator zet die ook klaar, want ze worden nog gemodereerd voor ze online verschijnen. Dan staat hier 10 en dan weet je, amai. Er is superveel gedeeld wat ik misschien wel interessant vind. Daarnaast krijgt ook Erika die melding. Dus bijvoorbeeld, Eline volgde daarnet mijn favoriete map. Dan krijg ik ook de melding, die volgt leermiddelen van jou of die volgt jouw favoriete map. En dan weet je, ah ja, het is wel interessant om die map goed bij te houden, want er zijn nog collega's die dat wel gebruiken. Op jouw eigen profiel kan je ook kijken wat er met jouw leermiddelen gebeurt. Dus Eline toonde het daarnet ook al. Ik kan het misschien ook gewoon in real life tonen. Dus je ziet hier mijn klokje staan ondertussen met 3 cijfertjes. En daar zie ik dat Pam, ik veronderstel dat zij in de webinar zit, mijn favoriete map van wetenschap volgt. En Eline volgt mijn quizzes en apps in de klas. Wanneer ik naar mijn profiel ga... Eline zei het al, ik heb ontzettend veel favoriete mappen. En ik deelde ook al redelijk wat lesmateriaal of materiaal van klassement. Iedereen kan dit vanaf het moment dat je iets deelde, kan zien wat er met jouw lesmateriaal gebeurt. Dus het is echt wel leuk om lesmateriaal te delen, want ik zie bijvoorbeeld, mijn lesmateriaal is al meer dan 1 miljoen keer bekeken. En bijvoorbeeld in favoriete mapjes... ik heb een quiz over Halloween. Blijkbaar is die al meer dan 5000 keer favoriet gemaakt. Dus hier kan je volgen wat er met jouw lesmateriaal gebeurt. Ik zie ook bijvoorbeeld het lesmateriaal wat ik deel, dat 113 mensen dit volgen. Dus daarom dat het zo interessant is om collega's die dezelfde vakken geven, misschien, ik woon in Limburg, ik volg ook mensen bijvoorbeeld van aan de zee die PAV geven, omdat het ontzettend interessant is om te zien en ook hun lesmateriaal te gebruiken. En dat is net de kracht van ons netwerk. Dat maakt het net zo interessant. Je moet niet altijd het nieuw water uitvinden. Andere collega's zijn net hetzelfde aan het doen en dat is zo fijn om dan ook hun materiaal te gebruiken. Waar vind ik nu deze leermiddelen terug? Stel, ik volg de leermiddelen van Erika, dus de leermiddelen van wiskunde. Daarstraks had ik al mijn begrijpend lezen aangemaakt. Bij die zoekacties en gevolgde leden kan je ook telkens teruggaan naar die leermiddelen van die ene persoon die jij volgt. En die verschijnen dan ook in een kolommetje. En ook daar ga je nog kunnen filteren. Je kan onderwerpen ingeven en filteren in het lesmateriaal van Erika. Bijvoorbeeld, Erika deelt alles van het derde jaar wiskunde ASO en TESO, dus van de doorstroom en de dubbele finaliteit. Maar ze deelt ook bijvoorbeeld vierde jaar TESO. En dan kan je filteren op, oh, ik heb lesmateriaal nodig van de stelling van Pythagoras. Dus, ook al staat hier al het lesmateriaal van Erika,
Als ik hier zou ingeven, stelling van Pythagoras, vind ik toch exact dat wat Erika deelde over de stelling van Pythagoras. En ik weet dat dat al superveel is en interessant. Heb je een vraag? Dan ga ik toch het woord terug laten aan Eline. Als ze er nog is. Ja, ik ben er nog. Goed, inderdaad, heb je een vraag, dan kan je absoluut terecht in de grootste leraarskamer van Vlaanderen. Nu, waar vind je die? Die zit hier verstopt. Voilà, dus stel dat je ergens echt niet aan uit kan. Ik heb het al gezegd, dan kan je bij de moderatoren terecht. Je kan ook altijd via het infoadres een aantal vragen stellen. Dus nood je hart luchten. Dat gebeurt ook wel door onze gebruikers. En dan begin je gewoon een gesprek. Het staat hier al. Hier start het gesprek. Voilà. Hier zie je ook de berichten staan. Je kan ook kiezen in welke rubriek dat je gaat posten. Als je zegt van, goh, ik ben eigenlijk echt wel aan het sukkelen om... met die corona, ik wil afstandsleren bijvoorbeeld of hybride gaan lesgeven. Misschien kan ik wel contact leggen met iemand uit het netwerk. Dan kan je hier bijvoorbeeld zeggen, ik kort en krachtig, ik heb hulp nodig. En dan stel dat je zegt van, ik geef bijvoorbeeld grafiek of zo. Dat is een vak binnen beeld. Dan kan je via deze manier, kan je dan hier je vraag bijvoorbeeld formuleren. Ik ga daar niet te veel tijd aan hangen. Voilà, dan doe ik voeg toe. En dan, voilà. Dus mijn instellingen, die Els daar net heeft laten zien, die zeggen eigenlijk, ik heb die heel streng ingesteld. Dus dan kan je hier, ga je daar nog eens aan herinnerd worden van, pas op, als je nu een antwoord krijgt, dan ga je dat eigenlijk te weinig kunnen controleren. Dus wil je dat nog aanpassen? Ik zeg nooit meer vragen. Voilà. Ziezo. En dan staat het eigenlijk online. En hier kan dan op gereageerd worden. Ja, dat kan je ook perfect doen als je zegt van, oh, ik zie hier eigenlijk iets interessants tussen staan. In Smart School Live versus Teams. Je klikt daarop. En dan kan je zeggen, goh, ik wil eigenlijk dit onderwerp volgen. En dan krijg je daar, kan je op die manier ook meegaan in het gesprek. Ging ik nog een klein stukje met jullie door de leermiddelen gaan. Yes. We hadden jullie beloofd om ook alles te laten zien hoe dat je tijd kan besparen en dergelijke. Nu, het is heel moeilijk om als leerkracht eigenlijk tijd te gaan besparen als je op twee paden moet werken. Je hebt kinderen in de klas zitten, je hebt ook kinderen die afstandsleren aan het doen zijn. Nu, dan kan zo'n interactieve oefening bijvoorbeeld, dan kan dat wel handig zijn. Nu, ik ga opnieuw naar mijn MCP gaan. Dus ik zat hier, voilà, dan heb ik al 234 leermiddelen. Daar kan je eigenlijk ook in gaan filteren op interactieve oefeningen. Nu, Els heeft dat daar juist even aangehaald, maar ik wil dat nu voor DKO ook even laten zien. En dus hier kan je eigenlijk zeggen, ik wil alleen maar interactieve oefeningen. Nu, wat zijn interactieve oefeningen? Dat zijn eigenlijk oefeningen die leerlingen gewoon aan hun computer kunnen doen. Hè. Tony bijvoorbeeld heeft Italiaanse muziektermen in draaikaartjes gemaakt. Hè. Dat is een interactieve oefening. Even kijken. Voilà. Nu, wat is daar anders aan dan die detailpagina die ik bijvoorbeeld daarnet liet zien? Nu, op een gewone detailpagina heb je hier gewoon de inhoud, dan de metadata aan de linkerkant. Nu, bij een interactieve oefening heb je eigenlijk hier de knop ga naar de AI-oefening staan. Nu, je kan daar gewoon op klikken en dan gaat eigenlijk die oefening gaat gaan beginnen. Dat is natuurlijk een hele omweg. Hè? Je ziet het, voilà, we zijn begonnen. Dat is natuurlijk een hele omweg voor jouw leerlingen. Dus je kan dat veel gemakkelijker doen. Je ziet hier eigenlijk het deel met je leerlingen via oefen.be en dan zie je daar een code staan. Nu, die code die kan je heel gemakkelijk aan je leerlingen geven. Dus dat is 128971. Voilà, ik open een nieuw tabblad. Ik ga naar oefen.be/128. Mijn geheugen laat mij in de steek. Dus 128971. Dit kunnen nu leerlingen gewoon echt zonder dat ze klassement nodig hebben. Je entert. En zij komen eigenlijk onmiddellijk in datzelfde tabblad terecht. En zij kunnen ook met die Italiaanse muziektermen aan de slag. Ook hier natuurlijk, hij werkt op dezelfde manier als je een favoriet, als je zegt van ik wil nu een map aanmaken en ik wil daar bijvoorbeeld interactieve oefeningen MCV van maken,
dan tik je dat hier opnieuw in, klik je op bewaar en dan werkt het eigenlijk op juist dezelfde manier. Oké, okay. Nu ga je daar zelfs ook nog eens wat trager door via de slides, want sommige mensen vragen om het een beetje trager uit te leggen. Ah, oké. Okay. Ik weet dat in de slides ook super duidelijk nog staat uitgelegd, dus dan herhalen we gewoon zelfs nog eens wat je nu snel hebt uitgelegd. Dus ja, dankjewel voor de update. Ja, inderdaad. Soms ben ik een sneltrein. Dat gebeurt wel eens. Nu, wat kan je daar nu eigenlijk mee doen? Hè? Je kan daar heel mooie resultaten mee maken. Dit is een leermiddel van onze collega, ex-collega Erik. Hè? En hij heeft eigenlijk op deze manier diezelfde interactieve oefeningen gemaakt. Hè? Eigenlijk een overzicht gemaakt voor Frans. En dit is dus eigenlijk wat hij aan zijn leerlingen geeft. Hè? Dus maak oefeningen op oefen.be. En dan zet hij gewoon telkens het cijfer van die oefening zet hij daarbij. Hè? Dus als we dat nu gewoon ook nog eens doen. 6, 2, 8, 2, 4. Dus dan doen we juist hetzelfde. Oefen.be. 6, 2, 8, 2, 4. Voilà, dan ga je zien dat we nu in een Quizlet terechtkomen. En dan kunnen jullie leerlingen eigenlijk onmiddellijk terug beginnen werken. Daaraan. Dus ik ga nu terug naar de presentatie. En ik zal mijn best doen inderdaad om het zo duidelijk mogelijk uit te leggen. Voilà, dus hoe ga je nu interactieve oefeningen gaan gebruiken? Eerst en vooral gaan we interactieve oefeningen gaan zoeken. Dus hier aan de linkerzijde zie je het, bij het soort leermiddel dat je hier kan aanklikken. Ik wil alle interactieve oefeningen zien. Daar staan heel veel verschillende soorten tussen. Tussen die leermiddelen. Zoals je kan zien, kan je ook filteren op categorieën. Als je bijvoorbeeld zegt van, ik zoek eigenlijk ter afwisseling zoek ik een kruiswoordraadsel of je zoekt net echt een educatieve game, hè, dan kan je hier telkens bij de categorie die je dus in de linker zoekbalk vindt, hè, kan je daar alles gaan aanklikken, hè, zodat het echt op maat is van wat dat jij eigenlijk zoekt. Invuloefeningen, woordzoekers, we hebben het allemaal. Nu, als je dan zo'n oefening hebt gevonden, hè, dan kan je de link delen. Hè. Die link die hier staat, hè, die link die hier staat, net zoals ik daarnet heb aangeduid. Hè. Dus je opent gewoon een nieuw tabblad of je laat je leerling gewoon naar de browser gaan, hè, oefen.be. Dan doe je schuine streep en dan geef je het nummer in van het leermiddel. Het nummer van het leermiddel, hè, dat is ook trouwens hetzelfde dan dat hier staat. Dus noteer het nummer en dan zijn je leerlingen vertrokken. Voilà, hier kan je het nog iets duidelijker zien. En dan, dit is eigenlijk juist hetzelfde. Hè? Dus welke mogelijkheden zijn er dan? Ja, maak gewoon een klein overzicht. Hè? Zorg gewoon dat eigenlijk uw leerlingen een overzicht zien, bijvoorbeeld van de indicatief présent. Voilà, leerkrachten die interessant materiaal deelden. Dit heb ik al uitgelegd. Hè? Dat was hoe ze iemand konden volgen. Hè? Ja. Ga ik iets sneller gaan. Waar vind ik ze terug? Leraarskamer. Voilà. Ah ja, dus dan ga ik misschien gewoon met jullie opnieuw naar ons klassement. We gaan naar het netwerk. Wat vind je daar nog allemaal terug? Je vindt de nascholingsorganisaties. Stel dat je school zegt van ja, je moet echt nog een interessante nascholing volgen. Hè. Dan vind je hier de organisaties die specifiek nascholingen aanbieden. Alle organisaties op klassement, die vind je dan hier. Je ziet dat er heel veel zijn. Hè. Dus 3900 en zoveel. Dus bijvoorbeeld, je zoekt materiaal van LWL. Ga dan zeker eens op het organisatieprofiel gaan kijken. De leden vind je hier ook terug. Hè? Dus dan kan je ook hier gaan filteren op welke functie dat ze hebben. Als je zegt van ik wil eigenlijk eens weten hoeveel leerkrachten dat er bijvoorbeeld in het deeltijds kunstonderwijs lesgeven. En dan kan je hier zien 3645 leden. Hè? Die hebben al een link met ons deeltijds kunstonderwijs. Prijswinnaars, dat zijn eigenlijk collega's die mooi materiaal deelden. En dan mogen wij als moderatoren af en toe, als wij zien van amai, dat leermiddel dat leeft echt en wordt echt gebruikt, dan kunnen wij wel eens een prijs geven. Een overzicht van de scholen en daarnet had ik het ook al gezegd. Dus dan hebben we eigenlijk het team dat je daar ook nog eens kan gaan zien. Het team ga ik hier ook even laten zien. Voilà. Dus we hebben een hoofdgebruikerservaring.
Dan hebben we 2 klantenadviseurs. We hebben Els als hoofdmoderatie. Dan hebben we 14 moderatoren. Dan hebben we ook collega's die de organisatieondersteuning doen. We hebben ook webontwikkelaars. De collega's van Why Not zitten ook bij ons. En dan hebben we ook onze contentmanager Jasper. Hij zorgt er trouwens voor dat jullie op Facebook en op Instagram, dat jullie eigenlijk in onze kanalen, dat jullie daar mooi materiaal te zien krijgen. Voilà. Dan rest er ons nog maar 1 vraag, hè, Els? Ja, ik zie wel dat er een vraag komt. Wat wil moderatie zeggen? Nee, moderatie, wij doen dat niet vrijwillig. Alle moderatoren zijn gedetacheerde leerkrachten. Dus ze geven de meeste van ons nog deeltijds les. En daarnaast werken we deeltijds voor klassement. Als jullie lesmateriaal delen, komt dit in een wachtrij terecht. En dan wordt het toegewezen aan de moderator die daarin gespecialiseerd is. Bijvoorbeeld, ik ben leerkracht Nederlands, geschiedenis, biologie en ik geef ook BAV. Dus al die leermiddelen daarvan komen bij mij terecht. Bijvoorbeeld, lager onderwijs hebben we Lies en Peter en Doreen. Dus zij modereren lager onderwijs. Wat doen we bij moderatie? We kijken na of er geen tikfoutjes in staan, of het inhoudelijk allemaal correct is. En eventueel passen we de afbeeldingen aan of moeten we offline laten staan omdat er auteursrechten geschonden worden. De moderator van NT2 is Tina. Ja? Dus je vindt het terug bij team, kan je terugvinden wie jouw vakken modereert. Iemand vraagt van, ja, maar hoe deel ik nu mijn lesmateriaal? Ik ga het even tonen. Als je op de startpagina zit van klassement, heb je in die blauwe balk, ik zei al, dat is de balk die je overal kan brengen, heb je de voeg toe-knop. En dan kan je zien wat wil je delen. Als je een organisatie bent, dan zijn de 3 laatste knoppen voor jou, maar jullie zijn leerkracht. Dus wat gaan jullie heel vaak delen? Downloadbaar lesmateriaal, die interactieve oefeningen. Dat kunnen boekwidgets zijn, een Kahootje, een quizzes, een quizlet, dat kan echt van alles zijn. Artikels, heb je iets interessants gedaan in jouw klas? Of websites die te maken hebben met onderwijs? Het vaakste wordt downloadbaar lesmateriaal gedeeld. Dus dan klik je op die grote knop hier. Je kan dan jouw bestandje uploaden of een linkje. Je legt kort uit wat jouw leermiddel is. En dan zie je op een bepaald moment gaat het groen worden. Dan heb je genoeg uitleg gegeven. Je vinkt aan jouw onderwijsniveau en dit staat hier al voor mij klaar. Dit is mijn profiel, heb ik ingevuld dat ik lesgeef in het secundair en aan de universiteit. Als je zegt van, oh, ik ga vandaag iets delen wat voor andere doelgroep is, kan je het natuurlijk ook aanpassen. Ook de vakken staan hier voor jou klaar om aan te vinken. Maar wanneer je dit allemaal hebt aangevuld, kan je klikken op bewaar. Wat doen nu die moderatoren? Ik zei al net, hè, we kijken of het inhoudelijk juist is. Eventueel halen we tikfoutjes eruit. En als er auteursrechten geschonden worden, dan brengen we jou op de hoogte dat het niet online mag. Wat doen we nog daarnaast? We gaan daar trefwoorden aan vasthangen. En je ziet hier ook nog geen titel staan, het is enkel een omschrijving. We zoeken ook een passende titel, zodat het makkelijk kan teruggevonden worden. Als je zoekt bij die leermiddelen, ik ga bijvoorbeeld dit hier openklikken even. Al de info in de linkerbalk, dat is de informatie die de moderatoren eraan hebben vastgehangen. Ja? Dus eventueel niveau en vak, dat heb je als deler al toegevoegd. Ook dit hebben jullie gedaan. Het nummertje gebeurt automatisch, want elk leermiddel heeft een uniek nummer. En dan, dit is het allerbelangrijkste. Hè? Deze trefwoorden worden door moderatoren toegevoegd. Het gaat over bijvoorbeeld een werkbundel over elektrische wagens en elektrisch rijden en wat daar de voor- en nadelen van zijn. Dus die trefwoorden worden daaraan vastgehangen, zodat het leermiddel makkelijker kan gevonden worden. Dat is wat een moderator doet. En dan denk ik dat die vraag beantwoord is. Hè? En Eline vroeg al, dan rest ons nog 1 dingetje. Als jullie vragen hebben... Ah, ik zie hier nog staan, kan je zoeken in andere talen? Je kan zoeken in andere talen. Dus we hebben die uitgebreide zoekbalk. Normaal zoek je inderdaad in het Nederlands. Je kan hier ook helemaal onderaan, het allerlaatste filtertje, is taal van het leermiddel. Je ziet
Ja, we zijn een Vlaamse website voor het Vlaamse onderwijs, maar je kan dus ook zoeken op andere talen. Ik denk dat iemand vroeg, kan ik ook Portugees zoeken? Er zijn 70 leermiddelen in het Portugees. Of daar muziek tussen zit, daar kan ik jou niet mee verder helpen. Maar er zijn dus lesmaterialen ook in andere talen. Els, er was nog een vraag van Frank of dat er een gelijkaardige webinar komt over het invoeren van leermiddelen. Dat komt er in het voorjaar. Hè? Ja. Nu op zich, het delen van leermiddelen, ik heb het er net super snel getoond, hè. Op een minuutje kan je iets delen. En dan moet je maximum, we proberen echt al binnen de 2 weken alles gemodereerd te hebben, krijg je binnen de 2 weken een berichtje ofwel van, oh fijn, jouw lesmateriaal staat online en kan gebruikt worden door alle collega's in Vlaanderen. Ofwel krijg je soms het berichtje van, jammer, het kan niet online en dan heeft het meestal te maken met auteursrecht. Dus van de afbeeldingen die je gebruikt. Je zag dit in onze presentatie ook. Je ziet dat hier zo heel klein staan, onze bronvermelding. Al de afbeeldingen in deze presentatie, die vooral Eline heeft samengesteld, die mooie printjes erin. Wij zijn superfan van Pixabay. En ik denk dat de eerste afbeelding van ons buffetje, dat die van Pixels kwam. Ook als je op klassement, want ik liet dan mijn profiel zien, als je die achtergrond wilt wijzigen, deze afbeeldingen zijn ook rechtenvrij, omdat het ontzettend belangrijk is dat je rekening houdt met auteursrechten. Deze afbeelding is ook gevonden op Pixabay. Frank wil graag blijkbaar zelf materiaal delen als educatieve organisatie. Dan maakt hij een organisatieprofiel aan en als hem het niet lukt, dan mag hij mij of Arnoud mailen. En dan helpen wij hem heel graag op weg. Tatjana vindt het moeilijk welke term zij het beste ingeeft. Dan ligt het eraan welk vak ze geeft. Ik weet niet welk vak. Ik vind Tatjana haar vraag ook niet duidelijk terug. Ik zie het. Tatjana, welk vak geef je? Of wat zoek je precies? Ah, ja, ik zie hier al staan. Haartooi, kapper. Dus ik klik opnieuw op leermiddelen. Je kan hier echt zoeken op vak. En ik weet voor haartooi, jammer genoeg staat er niet super veel op. Maar het vak staat er wel tussen. Hier, kapper haarzorg. Het zijn 63 leermiddelen. En dan kan je daar doorgaan. Hier van haar tot punt bijvoorbeeld. Ik weet dat er ook dingen zijn over funnen en ontkleuren. Dus dan kan je daarin zoeken. Bijvoorbeeld observatieopdracht voor bij de kapper. Dus je kan zo al op jouw vak zoeken. En dan zoek je al iets gerichter. Ja, je krijgt soms scores toegekend. Ik ga hier bijvoorbeeld van kapper open trekken. Dan zie je hier die sterretjes staan. Dus 16 collega's, 16 leerkrachten haartooi hebben daar in totaal sterretjes aangegeven met een totale score van 4. Wat ervoor zorgt, als jullie dit heel vaak doen, als jullie aan het zoeken zijn en je geeft die interessante leermiddelen een hoge score, worden die makkelijker gevonden door andere collega's. Dus dat is ook vooral om onze zoekrobot nog beter te maken. Inderdaad, Tatjana, voor haartooi is er heel weinig. Jammer genoeg, er zijn nog een aantal vakken waarvoor weinig te vinden is. Bijvoorbeeld, ik weet voor de derde graad wiskunde is het bijvoorbeeld ook al moeilijker, of wetenschappen in de derde graad. Maar we hebben ook wel gemerkt van zodra een aantal mensen beginnen te delen en mensen meer gaan terugvinden, gaan ze zelf ook meer geneigd zijn om te delen. Dus misschien, Tatjana, moet jij een aantal interessante dingen delen en zorg jij er zo voor dat ook andere collega's haartooi nog meer gaan delen en dat ook dit vak een beetje gevuld raakt. Want ik zeg het, we zijn echt, ik had het al gezegd, bottom-up. Alles wat hier staat is echt leerkrachten die delen. En als het vak, de leerkrachten van dat vak niet zo graag delen, ja, dan kunnen we ook niks delen met ons platform, want dan is er niks, hè. Nee, NT2 is niet ongeveer gelijkwaardig aan het eerste en tweede leerjaar lagere school. NT2 is Nederlands voor anderstaligen en wordt ook heel vaak in het
wordt eigenlijk wel. En die twee is echt voor het volwassen onderwijs. Je hebt ook OCAM. En daar is het niveau lager. Dat is anderstalige nieuwkomers. En dat is in het secundair. En ook in het lager heb je dit. Maar je mag dat niet gelijkstellen met leerjaar lagere school. NT2'ers kunnen vaak al lezen en schrijven, maar nog niet in het Nederlands. Als er geen vragen meer zijn, dan willen we jullie heel veel bedanken. Anders mag je jouw vragen nog ofwel mailen, mag altijd. Je mag ze nog in de chat zetten. We zijn hier wel nog eventjes, inderdaad, ook per mode is zo'n vak waar niet heel veel voor gedeeld wordt. Ik ga de link naar de feedback die jullie kunnen invullen in de chat plakken. Het verschijnt daar per ongeluk heel groot in, sorry. Als je deze invult, dat is heel handig voor Eline en mij, want zo kunnen wij nog bij schroeven en kijken hoe dat we nog kunnen beter worden als we webinars geven. Als je graag een attestje hebt dat je aanwezig was, is dit invullen ook zeker een must, want we mailen enkel een attest van aanwezigheid naar de mensen die dit hebben ingevuld. Aangezien er 200 leerkrachten ingeschreven waren en we er een 100-tal hadden, dus enkel degenen die de feedback invullen, krijgen een aanwezigheidsattest, moest je het nodig hebben. En dan zeg ik jullie allemaal heel veel bedankt om te volgen. Ik zie, hebben jullie iets voor NT2, NT Kleuter, nieuwe taal, Kleuter? Ik zal eens kijken, ik ga naar onze deelsite. Latwoord voor talen, NT2 klik ik dan. Ik klik hier het niveau open. Voor Kleuter staan er 39 leermiddelen. Ik zie dat er ook al nascholingen en artikels tussen staan. Bijvoorbeeld iets voor koken. Er staan er een aantal ook die er niet moeten staan, maar ik zie er hier ook een aantal die zeker voor kleutertjes bruikbaar zijn. De klamme handjes zijn ondertussen zeker weg. Ik zie dat Willy zegt, ik wil graag een attest. Dan moet je de evaluatie invullen, Willy. Dan hebben wij een lijstje van alle mensen die dit hebben ingevuld. En ook nog een hele fijne namiddag voor jullie allemaal.